speciaal voor deze video mijn Stones shirt aan. Goed hè? Echt, Jeroen zou trots zijn op mij. Ja, ze komen niet in mijn lijst hoor. Hey hallo, leuk dat je kijkt. Ik ben Bianca en vandaag ga ik het met je hebben over muziek. Ik ben dol op muziek. Ik ben zelf amuzikaal als de pest. Ik kan echt niks verder. Ik kan luisteren en nou ja, daar moet ik het dan bij houden. En wat ik het allerleukste vind is eigenlijk om nieuwe muziek te ontdekken. Vroeger ging ik altijd naar festivals en dan kwam je heel veel bandjes tegen waar je dus uiteindelijk naar gaat luisteren en vaker gaat opzoeken. Tegenwoordig doe ik dat niet echt meer. En om toch een beetje in aanraking te komen met nieuwe muziek, heb ik eigenlijk een hele goede tip. Wat ik tegenwoordig doe, is dat ik elke maand een nieuwe afspeellijst maak. Eén regel, het mag alleen maar nieuwe muziek zijn. En dan nieuw, niet als in release datum, kan, maar het moet nieuw voor mij zijn. Dus dat betekent dat ik dan elke maand een afspeellijst heb met compleet nieuwe muziek. En net zoals nu maak ik een nieuwe afspeellijst voor februari met gewoon compleet nieuwe muziek erin. En dan staat het maar op je telefoon, het staat op Spotify of waar dan ook. En dan word je eigenlijk geneigd om er toch naar te luisteren. Dus je gaat toch nieuwe dingen ontdekken. En sinds dat ik dat doe, heb ik eigenlijk al heel veel mooie muziek mogen ontdekken. Zoals Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but now we're stressed out. het nieuwe album van Imagine Dragons. Witch doctor, witch doctor, witch doctor. Het nieuwe album van Green Day. Never, never mind bleeding heart, bleeding heart. Never, never mind your bleeding heart. Never, never mind bleeding heart, bleeding heart. Never, never mind your bleeding heart. Ik heb een heel leuk bandje ontdekt, namelijk American Authors. Ook niet erg vervelend om naar te kijken. Go big or go. Go big or go home. Go big or go home. Go big or go home. No, you gotta grow up. Ain't you sick of being immature? Talking like cause you're insecure. You always turn it up, turn it up, turn it up, come on. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. Nog meer van dat soort knijters die je eigenlijk nu weer een beetje op de radio hoort komen. Terwijl ik ze een paar maanden geleden eigenlijk al in mijn afspeellijst had. You are, and you don't have to change a thing. The world could change its heart. No scars, see you're beautiful. We're stars and we're beautiful. En dan vind ik ook nog heel veel, ja, ik denk onbekende bandjes, nieuwe bandjes. Gewoon Zweden, Denemarken, Amerika, Japan. Geen idee waar ze vandaan komen. Die je dan toevallig ook tegenkomt. Wat dan ook weer leuk is om naar te luisteren. Nou ja, die lijst heb ik zelf in mijn telefoon gewoon staan. Via iTunes. En ja, je kan het natuurlijk overal zetten waar je wilt. Als je er maar in ieder geval wel gewoon bij kan op de momenten dat je muziek gaat luisteren. En dan heb ik eigenlijk nog een tweede regel. Naast dat het nieuw voor mij moet zijn. Wat ik altijd doe is dat ik 2 albums uitkies. En 20 losse nummers. Gewoon
2 albums om echt een album te leren kennen. Dat is altijd zo. Dat kan toch leuker zijn om toch nog iets meer van een artiest te horen. En 20 gewoon losse singles. Gewoon een beetje lukraak. Oh, dat klinkt wel leuk. Hop, we gooien hem erbij. Ja, maar hoe kom je dan aan die nieuwe muziek? Want je gaat niet meer naar festivals. Of waar moet ik in godsnaam zoeken? Dan heb ik eigenlijk 2 tips voor je. Dat is namelijk Spotify en dat is YouTube. Spotify is eigenlijk heel handig. Daar zijn echt heel veel lijsten. Qua stemmingen, qua genres. Daar kan je gewoon helemaal losgaan. Er is er ook een Discover Weekly. Dat is echt speciaal voor jou geselecteerd. Er zit ook heel veel meuk tussen hoor, daar niet van. Maar daar kan je dan ook in zoeken. Dan heb je ook nog natuurlijk de nieuwe releases, wat echt gloedje nieuw is. Daar zitten dus alle nieuwe singles en albums van toch wel de meest bekende artiesten. En dat is ook altijd wel leuk om even in te kijken. De nummer 2, wat ik zei, YouTube. YouTube komt natuurlijk altijd met relevante video's. Dus als jij een aantal muziekclips gezien hebt, gaat die ook met suggesties komen. En dat vind ik dan altijd leuk, want Spotify vind ik al heel veel. Maar ik wil er eigenlijk toch altijd net een paar meer nummers hebben. Dan ga ik altijd even op YouTube kijken. En dan vind ik toch altijd nog wel een paar juweeltjes. Dat ik denk, oh ja, dat is toch wel leuk om ook even mee te nemen in mijn nieuwe afspeellijst. En verder heeft het eigenlijk geen regel. Gewoon lekker even het internet op. Speur een beetje rond. Neem 1 keer in de maand daar de tijd voor. Ik doe het altijd het einde van de maand. Nu is het eind januari. Dus dan ga ik voor de februari op zoek. Nou, en dan zit je meestal tussen de 55, 60, zoveel nummers. Zet je dat op een afspeellijst. Zorg je dat je dat in handbereik hebt. En dan kan je lekker de hele maand ernaar luisteren. Mocht je je nou afvragen, Bianca, we hebben nu wat dingetjes gezien. Maar wat vind je nou eigenlijk leuk? Wat kan je aanraden? Nou, als je hier naar de beschrijving gaat. Ik heb even de Spotify link van mijn februari-lijst erin gezet. Dus als je even wil zien wat ik de komende maand ga luisteren, moet je even daarop gaan klikken. Heb je ook nog tips? Dat je denkt van, Bianca, dat moet je echt eens even luisteren. Laat het even in een reactie weten hieronder. Ben ik heel benieuwd naar. Ik hoop dat je deze video leuk vond. Doe in ieder geval een duimpje omhoog. En dan zeg ik in ieder geval tot zondag. Doei! Ja, en weet je wat ook wel handig is? Als je dan toch een afspeellijst hebt en je hebt een apparaat, ja, dan moet je natuurlijk ook zorgen dat je ook wel altijd je oordopjes meeneemt.